Anna Verbruggen? Oké, hallo. Ja, sorry, ik zie er bij uit, ja. Mijn zoon die trouwt vandaag en ik heb haarmoes gekocht om mijn haar goed in model te houden voor de trouw vanavond. En om de een of andere reden heb ik daar een reactie op. Ik weet ik dat niet. En mijn schoondochter, dat is een kapster. En die heeft mij gezegd van, soms heb je een reactie. En dan moet je naar het ziekenhuis gaan. Ja, we zijn eigenlijk al een tijdje naar u op zoek, want uw man had u als vermist opgegeven. En wat is dat moes? Allee, dus... Dat is haarmoes. Sorry. Wat moet ik nou doen? Even wachten op een dokter, denk ik, om mee te beginnen. Ik heb dat nog nooit niet gehad. Het is de eerste keer dat ik moes gebruik, dus... Ik zou het niet meer doen. Ja, dat was even schrikken toen we daar binnenkwamen. En die verpleegster had ons compleet niet gewaarschuwd. Als haarmoes dat met je haar kan doen, dan ga je dat nooit meer gebruiken. Dat is geen moes. Begin beginnen.